Welcome, Tauruses. Steer. I did the English already. Steer mensen, welcome. This is Juni. De eerste 2 weken. De eerste en de tweede is lucht energy. Het is the season of the tweeling. De derde en de vierde weken is de crave energies. Dus dat is meer emotional. Maar met lucht is communicatie de eerste 2 weken. Stier, wat gebeurt hier? Stier, als stier, een ram. Jullie stier moeten ram heel veel geld gaan terugbetalen. Mensen nou recognize een situatie met vrienden en kennis komt op. Oplossing komt voor een problematic situatie. Some sort of a problem that was created door a boodschap person, some sort of a oplossing komt daarvoor. Nou, we zien de energie van de koningin voor een ram, Alia vrouw. Mensen nou krijgen inzicht van wie Alia vrouw is. Een problematische situatie waar een visvrouw is in een heleboel problemen met haar kennis. De energie van een kreef is in een heleboel problemen. Mensen recognize wat een kreef heeft gedaan. Een heleboel van jullie wordt succesvol over een boodschappersoon. Verdriet is hier voor een tweeling. Mensen krijgen inzicht en krijgen heel veel informatie over een tweeling. Vrouw. Nou, de koningin, een ramman en een Leah-vrouw is in een heleboel problemen. The conflict is now over omdat jullie stier behind some sort of a conflict om some sort of a data op te leveren over een vis, een jong visvrouw, om out of some sort of a problematic situatie uit te komen. Verdriet voor een kreef. Okay, some sort of a emotional problematic situation for a family. A new start, a scorpion krijgt a new start. Mensen krijgen inzicht en recognize. A scorpion krijgt new start. De 8 van staven, dingen gaat heel snel. Snel. Dingen gaat echt snel. Nou, een tweelingman krijgt goede nieuws, zorgen voor een tweelingvrouw. Dus daar is een heleboel problemen dat was creëerd rond jullie stiermensen. En als jullie stiermensen is in some sort of a relatie met een tweeling, problematische situatie voor deze tweeling komt op. Oké, en een ram moet heel veel geld aan een visvrouw even teruggeven. Mensen recognize wat een ram heeft gedaan. Een ram moet vrienden en kennis heleboel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize hoeveel geld een Leo-vrouw heeft genomen. Mensen recognize dat een Leo en een young kreef doet zoiets als een dode visperson was de moeder. En hebben deze vrouw data en informatie gebruiken. En nou mensen recognize dat het is niet de moeder van een Leo en een kreef. Verdriet voor een tweelingvrouw, tweelingman is het goed, maar tweelingvrouw en een ramman is in een heleboel conflicts en problemen. Mensen nou krijgen inzicht dat een visperson is niet de moeder of een tweelingvrouw. Mensen recognize dat deze tweeling gebruikt een dode visvrouw informatie om some sort of a new start te krijgen. En doet as if a scorpion was haar kind. En mensen recognize that was niet waar. Mensen recognize that a crave create a fraud. A crave and a young is so it says a crave that is getrouwd met a ram and a young crave of some sort of a fraud gecreëerd. Mensen recognize.
Ik krijg een nieuw start. Er is zoveel data en informatie dat komt uit over een schrijf. Dat mensen nou krijgen inzicht wie de schrijf is. Heel veel van jullie stier dat een leeuwvrouw en een leeuwman, een leeuwvrouw en een leeuwman, een leeuwvrouw en een ramman. Deze man zegt dat een jong kreef was een kind en mensen recognize het is niet waar. Deze man zit te liggen en bedreigen. Mensen recognize en jullie stier, een ramman moet jullie stier gaan terugbetalen. Heleboel geld, oké? Alright, we gaan even kijken. Mensen recognize dat een ramvrouw have dingen gedaan dat was niet door de bocht. En deze person is mentally disturbed. Okay? It is so it says you recognize that what deze ramvrouw heeft gedaan was niet door de bocht. Als je moeder is een ram, je moeder need financial help. Okay? De rechter komt keihard op een leeuwvrouw. De rechter recognize dat een leeuwvrouw hebben te ver gegaan. Een tweelingvrouw moet heel veel geld gaan terugbetalen, omdat mensen recognize dat een tweelingvrouw heeft geld genomen, dat was niet van zo. Mensen recognize hoe een kreef is in Nederlands gekomen en recognize dat deze kreef was niet goed bezig. Een scorpion is in een heleboel problemen. Some sort of a news come from vrienden en kennis. Ik zie vrienden en kennis gaat even some sort of a dingen. Een visvrouw is nou verdrietig. Een visvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Een visvrouw dat is getrouwd met een maag is zeer verdrietig. Mensen recognize dat een ramman licht over een huis en een zaak. Deze mensen is niet van op de hoogte. Deze mensen hebben geen contact met een ramman. Een huis is niet voor een ramman. De man zit te liggen en bedrikken en heeft de waarheid niet gesproken. Wees zal nou komen achter dat de ramman de waarheid niet gesproken. Een scorpion krijgt een nieuw start en ik zie dat jullie stier gaat zorgen dat de scorpion is beschermd van een situatie. Hoop on dat jullie worden succesvol over een problematic situatie en een nieuw hoop is in voor jullie. Dus het is een situatie waar ik zie nou that the energy is that jullie successfully overcome a ramvrouw dat heb je teken gewerkt. Een onderzoek is hier om te opzoeken waar is de kind van een steenbok. Omdat mensen weten niet waar de kind is gebleven. Mensen recognize dat een kreef have iets te doen en zegt dat zij was de kind van een kreef, de kind van een steenbok. Mensen recognize dat een jong kreef zit te liggen en bedrieger. Bescherming komt voor een steenbok kind, omdat mensen recognize dat een steenbok kind was verbruiken. Mensen krijgen, als een boodschappenman is in een heleboel problemen met an override instance omdat the boodschappenman recognized that there was some sort of a fraud that was created. A boodschappenvrouw hoopt voor some sort of a situatie te beëindigen omdat de boodschappenvrouw recognized dat ze geheim is out. A boodschappenvrouw en een scorpion hebben iets gedaan dat was niet boven water. Deze boodschappenvrouw en haar scorpion man of haar visman have some sort of a problematic situatie gecreëerd. Deze boodschappenvrouw en een visvrouw is in een heleboel problemen. Oh, sorry, mijn ogen. Ja, het is wel vakantie. Ik ben vrij vandaag, dus ik ga echt geen lens in doen. Dus dames en heren, een onderzoek is nou geplaatst. Waar is de kind van een steenbok? Het steenbokkind is vermist. Conflicts met een waterman. Omdat mensen recognize wat de waterman heeft gedaan. En het is zo, het says een waterman heeft iets tegen een steenbokkind gedaan dat mensen kan de kind niet vinden. Now there is some sort of a onaardig dingen dat was gedaan
En ik zie dat die is nou op zoek naar een steenbok vrouw kind. En een waterman is hier, een waterman en een boodschatter. Een waterman en een boodschatter is achter de missie van een steenbok kind. Oké, wat is gebeurd met het kind? Niemand weet. Een visvrouw is in een heleboel problemen. Een visvrouw en een maag heeft veel geld verdiend door de verbruiken van een scorpion. Dat is informatie. Wat zie je, de scorpion man krijgt een nieuw start. Maar een boodschappenman en weet je, is zoals een groot ding is gebeurd en een steenbok kind is vermist. En mensen is nou op zoek naar waar deze kind is. De rechte pakken Leo-vrouw. De mensen recognize wat de Leo-vrouw en de Crave heeft gedaan. Het is niet goed. Nieuw liefde komt in voor jullie stier en is from a Scorpion man. Een Scorpion man is echt verliefd op jullie stier. Jullie stier komt achter dat een ramman had de waarheid niet gesproken. Mensen recognize dat een ramman was niet goed bezig, oké? En had de waarheid niet gesproken over some sort of a contractual overeenkomst of een zaak en een huis, oké? Deze ramman is in een heleboel problemen, want de boodschap person heeft deze ramman geholpen. En die is nou terechtgekomen in een heleboel problematische situatie. Als je moeder is een ram, die mensen is ziek en have financial help. Oeh, financial help nodig. Ik heb niet geschudden, oké? Ik weet niet wat is aan de hand met de visvrouw, maar verdriet voor een visvrouw. Nou, een maag dat is getrouwd met de visvrouw, verdriet. Dus dat is je zus of je broer. Deze mensen zijn familielid, verdriet voor een visvrouw. Omdat als je bent getrouwd met een visvrouw, there is some sort of a problem surrounding a visvrouw. Okay? Now, this energy van een stier, jullie stiervrouw, dat je moeder is een ram, of je zus of zo. Je moet deze person helpen financially, omdat deze person have financial store nodig. De rechter en de overheid komt keihard op een Leo. Omdat een Leo heeft some sort of a contractual overeenkomst. Dat is niet van ze. En gebruik deze contractual overeenkomst en verdien heel veel geld om de volste benodigdheid. Verdriet voor een Leo-vrouw. Een blok wordt geplaatst aan een tweelingvrouw. Mensen recognize dat een tweelingvrouw heeft heel veel belasting geld of geld genomen voor kinderbijslag wanneer een kind was niet van ze en de kind was in de buitenland. Een boodschap in de andere land had geholpen. Ik kreeg iets te doen dat was niet. En mensen nou recognize dat een boodschap en ik kreeg vanuit een ander land creëer heel veel chaos in Nederlands. Okay? Transition komt op omdat mensen krijgen inzicht van een groep vrienden en kennissen. Nieuwe vrienden komt op. Verdriet, ik zei verdriet voor een maakvrouw en een visvrouw. Verdriet, deze maakvrouw en deze visvrouw is nou kapot. Verdriet voor deze mensen. Succes is hier over een weeskaller en een ramman. Een weeskaller en een ramman probeer some sort of a problem to create around some sort of a contractual overeenkomst and you were successful daarover. Echt, jullie stier, een Scorpion man is verliefd op jou. Deze man is goed rijk. En deze man wil samen gaan wonen met jullie. Dus dat krijgen jullie om te weten. Some sort of a long-term onderzoek is nou tot een eind gekomen. Mensen krijgen inzicht van wat is gebeurd. En nieuw start komt voor een steenbok en zijn kind. Omdat mensen recognize dat een steenbok person en zijn kind was mishandeld. Okay? A boodschap person now recognize some sort of an oneerlijk spelen with a corporation institution en inzicht, informatie komt uit en mensen krijgen inzicht over wat er gebeurt.
Een blokkade wordt geplaatst op een boodschap buitenlandse vrouw. Mensen krijgen inzicht wat een boodschap buitenlandse vrouw heeft gedaan. De geheim van een boodschap buitenlandse vrouw en wat deze vrouw heeft gecreëerd voor anderen. En daar is een blog, onzekerheid voor een boodschap vrouw. Omdat mensen krijgen inzicht van wie deze vrouw is en wat deze boodschap buitenland vrouw heeft gedaan. Een heleboel verdriet en weet je, een nieuw start voor heel veel van jullie op de workfloor. Als jullie is ook op zoek naar werk met kinderen, dat komt in. Een vrouw wordt gepakt met some sort of a contractual overeenkomst. Dat was niet van ze. De rechten hebben deze leervrouw gepakt, omdat deze leervrouw heeft heel veel geld genomen onder iemand anders informatie. En mensen krijgen inzicht dat deze leervrouw sprak de waarheid niet. Mensen recognize dat een boodschap had geholpen en kreeg een buitenlander kreeg in Nederlands te komen. En mensen krijgen inzicht. En er is heel veel verdriet. Want mensen recognize dat de buitenlanders boodschapvrouw was degene dat access en kreeg documentatie en informatie in Nederlands te komen om de volste benodigdheid. Een vrouw in een bank, financial institution wordt verpakt voor diefstal. Het is een leervrouw. Now, independency, number 29 is here. And this is zeer positief. Dus heel veel van jullie krijgen je independent van een ram. Omdat een ram creëert een heleboel chaos voor jullie. Number 11. 11, een grote karmatieke afval is here. Number 9, een eind voor een leervrouw. Een eind voor een leervrouw en some sort of a contractual overkomst dat een leervrouw heeft. Direct to recognize een leervrouw is niet de juiste person en eind some sort of a contractual overeenkomst. Focus, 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 focus. Een tweeling is nou geblokkeerd. Mensen krijgen inzicht over een tweelingvrouw, hoeveel geld een tweelingvrouw heeft genomen. En doordat jullie stier wordt gelost van some sort of a problematic situatie. Number 44. Iemand anders had deze. 44. Jullie hebben gelijk over een buitenlander kreeg. Jullie had gedacht dat het klopt niet met een buitenlander kreeg. En je had gelijk. Want een boodschapvrouw of een boodschap had een buitenlander kreeg documentatie, reisdocumentatie en informatie. Either in Nederlands of België is gegaan onder iemand anders naam. Mensen krijgen te weten dat een boodschap had deze kreeg geholpen. Dus dit is een makkelijker goed man voor jullie. Omdat je hebt 11, 9, 4, 44. Wow, positive alignment van energy. Dat is long-term stability, new start, new home. Daar is nieuwe zaken, nieuwe ondernemers, nieuwe positie. Je gaat jezelf opwerken. Problematische situatie op de workfloor. Verdriet voor een vis en een maakvrouw. Mensen recognize wat een vis en een maakvrouw heeft gedaan. En eind voor een vis en een maakvrouw op de workfloor. Die recognize dat een vis en een maakvrouw ging te ver. Schrijf je numbers op. 29, dat is 11. 9, 4. Stability komt in de derde week. De 4 is over stability. Het komt in de derde week. En in de vierde week 8 infinity abundance. Heel veel van jullie krijgen inzicht. En krijgen een verstand van wat het gespeeld. En dat is goed. Sommige van jullie moeten best krijgen nieuws dat je ouders hebben financial help nodig. Die zijn zeker. Long-term problematic situatie komt tot een eind. Oké, dus dat is positief. New long-term stability, omdat heel veel van jullie overkomen problematic situatie.
Onzekerheid voor een buitenlanders, een boodschap buitenlandse vrouw, omdat ze heeft iets gedaan dat was niet boven water. Some sort of a new contractual overeenkomst dat een vrouw wil. Some sort of a vergunning of zo. Ik ga het niet lukken. Mensen krijgen inzicht dat een vrouw, een maag en een visvrouw deed iets dat was niet door de bocht. Die cancelled some sort of a contractual overeenkomst. Some sort of a blokkade wordt geplaatst bij een tweeling. Goed nieuws met de huis. Als jullie willen een huis kan kopen of some sort of aanvraag of a house is een ja. Heel veel. Een boodschappenman recognized dat mensen in authority is nou achtergekomen wat hij heeft gedaan. And this is a serious issue. Omdat deze boodschappenman zit heel lang fraud te doen. En eindelijk is hij of zij. Een waterman is nou kapot. Oké, mensen krijgen inzicht van wat een waterman en een visvrouw heeft gedaan. Verandering is hier voor een visvrouw en een boodschappenvrouw. Omdat een boodschappenvrouw samen met een vis creëert some sort of a chaos. Een boodschappenman of vrouw in het buitenland is nou in problemen. Een buitenlandse vrouw dat work into some sort of a override inzicht in het buitenland creëert some sort of a loss. Een bericht komt voor een tweeling en een visvrouw dat een eind is hier. Echt, heel veel van jullie, een scorpionetje man is verliefd op jullie en wil samen gaan wonen. Oké? Een scorpion man gaat jullie helpen om een problematieke situatie op te lossen. Verdriet is hier voor een ram. Een ramvrouw moet helemaal geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat een ramvrouw was achter een layer, some sort of a contractual overeenkomst te krijgen onder volste benodigdheid. Verdriet voor een tweeling en een kreef. Mensen recognize hoeveel geld een tweeling en een kreef hebben genomen. En deze kreef en tweeling is twee buitenlandse mensen. Eén is een tweeling, één is een kreef. Hebben heleboel geld opgelegd en mensen nou recognize. Dus dames en heren, ik wens jullie een fijne maand. Gaat goed komen, Stier. Namaste.